Hupsie. Zo, dat spul je hem opruimen, Bart, jongen. Die schoenen. Ja, die zak met schoenen, die gooien we hierin. Kunnen we die daarbij schuiven, hier zo. Zie, zo krijg je een beetje ruimte. Zit de vrachtwagen al vol of heb je nog wat er nog wel bij in? Nee, de bak, die wagen hartstikke vol. Die wordt altijd volgepropt. Alleen, we kunnen die wagen het niet 100% vol maken, we hebben hartstikke kleding. Maar dat is voor jou het algemeen wel de uitdaging om al die hoekjes en al die godsjes op te vullen. Ja, dat komt precies. Hoe weet je dat? Nee, ik stap de trailer zo vol. Dat hebben hier ook wel geweest. Dat andere mannen gooien de trailer in één middag of één morgen vol. Nou, en ik doe er veel langer over natuurlijk. Want elke gaatje van de stoel zo, dan pak je de kleren, dus ik al mijn kleren en vroeger allemaal helemaal vol maken. Totaal vol. Kun je ons misschien nog even een trucje zien letten hoe je dat aanpakken bij zo'n vrachtwagen? Hoe ik het vol maak? Hoe je dat doet met die hoekjes? Dat Nou, wil dat ik wel zou ik even wel zien. letten. Heb je de kleren naar bad? Kleren? Nee, neem een stak met kleren mee. Wacht maar even. Hupsie. Die scheuren gewoon die zakken open, ja. En doen we mag eigenlijk niet meer, maar doen we gewoon zo. Hey. En hoeveel je doe je dit nou al? Dit? Even denken. Ik ben bij Emmo's, ja, ik denk wel 25 jaar. Ik ben hier gekomen met een beetje loswerk. En toen hebben mij, ik ben internationaal chauffeur geweest, hebben mij gevraagd, wil jij rijden naar Roemenië? Nou, ik zei, wil ik wel. Hebben we een trailer, een truck hebben we gekocht en een trailer hebben we gekocht. Toen heb ik 16 jaar altijd naar Roemenië gereden. Elke maand. 1 vracht. Maar soms deed ik een jaar 13, 14 vrachten. Dan kwam ik thuis. De vrouw op dag zeggen, alles weer voorladen en weer weg. Dat was mijn hele leven zo. Zie je, oh, godverdomme. Mooi uit. Voor de keel kreeg je een dikke valk op je kop. En hoe oud ben je nou als ik vraag je mooi? Ik word dit jaar 85. En wordt het dan net een keer tijd dat je met pensioen gaat? Nee, pensioen. Ik heb al lang pensioen. Nee, ik sta 's morgens om 4:15, half 6 bed uit. Dan ben ik wakker, ga s'avonds om 11:30 naar bed toe. En dan lig ik 's morgens op te wachten dat de wekker afloopt. En hoe belangrijk is het nou dat er nog altijd wat naar Roemenië gebracht wordt? Jongen, Roemenië is zo arm, hè, dat eerlijk waar. Mag ik dat ook zeggen? Wij jammeren en wij zeuren. Wij hebben het hier zo slecht, hè? Maar we hebben het helemaal niet slecht. Die mensen hebben het slecht. Heb je al een schuur gemaakt? Dan krijg je beter doorheen. Hier zo. Kom je ook. Ja. En als het gezond blijft, dan ga ik er mooi door zo. Wij wees je jou een soort succes. Oh jongen, hartstikke mooi. Moest erbij zijn, veel gezondheid. Anita. Nee, maar eerlijk, ik voel me zo jongen, ik huppel erop, joh. En dan lacht het zo. Ben je ook Steven de Cornees, dan kunnen we lekker zo doen. Goeie. Goeie, hier ben je rek. Ja, wat ben je aan dan? Ja, bij mij zeg maar wat bloemetjes in, hè. Wat komt erin? Wat dacht? Zit er al in. Oh, Bouwwoningjas. wat hè? Wat hè? Wat zou je? Ik zal even hier een opzichtje. Kennen we vinden. Zo dingetjes. Dan maar aan met mooie bloemjes horen. Aha, Balbegonia's, als er nog nooit weer. balbegonia's. Ja. En als je nou zo bezig bent, wat denk je dan aan? Gewoon naar het bloemensplantje, nee. Als dat bezig bent, wat denk je dan nog gewoon? Ja. Ook hier een beetje een normaal gesprek van Maatje Maat. Moet je eens een gesprek met je maken? Dat kan ik niet. Ik ga nooit een gesprek. Nee? Nee, waarom dat? Nou ja, nou waarom, ja, dat weet ik niet. Maar dat je alleen zit en hij staat net een gesprek hoor. Nee. Maar dan denk je misschien wel nooit denken. Nee, alleen de bloempjes erin zetten. Ja, maar dat is een makkelijk putje. Dan kan je gedachten met oud walen. Daarheen.
Ja, dat vreeg ik jou. Nee, dat ook niet. Je bent net zo'n tinker. Nee, waarom dat? En dan moet je oren denken. Je zet je rommel erin en ben je klaar. Ja. En er staat een graafsteen. Ja, die moest rommel worden. En dan haal hem zelf op, hoor. Moest die roemen worden? Ja. Zo, ze zwaar ben, dan roem je ze op. De graven. Nou, dan moet ze zelf wel vertellen dat ze ze oproemen. Ik zeg, ik ga hem zelf wel op. En wat maak je daar nou mooi dan? Ach, voor aardigheid. Voor de aardigheid. Ja, dat staat er zo mooi. Hoe zit de stekkenslijn worden? Dat dingen daar een 100 jaar oud. Dacht je van nou, dan mag dit het steen maar hè. Dan lijkt me dat mooi staan. Ja. Mooi scherm maken en dan staat het. Nou, ik heb pad. Maar dan ben je dus jouw voorouders. Nee, van een vrouw. Oké.